Van harte welkom bij het Voorprogramma, een talkshow van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse popmuzieksector. Met zometeen aandacht voor de blues, maar eerst reizen we af naar Berlijn, want daar was de allereerste editie van de Playground Residence. Thijs Schrijnemakers en Lars Ikeroth, welkom. Thijs, de Playground Residence, op het moment dat ik het zou omschrijven als een schrijverskamp, dan doe ik het eigenlijk te kort. Want dan denken mensen misschien meteen, oké, daar moesten 5 liedjes ontstaan, dat is er gebeurd. En meer dan dat was het niet. Maar het was voor jou eigenlijk ook wel een soort experiment om het eens anders te doen dan dat. Ja, dat klopt inderdaad. We hebben een vrijplaats willen oprichten voor popmuzikanten. Professionele popmuzikanten waar ze konden doen en laten wat ze wilden. Vrij, maar niet vrijblijvend. Dus iedereen is wel met een plan gekomen. En al die plannen hebben we naast elkaar gelegd. En daar hebben we een groep uitgeselecteerd. En we zijn met 20 Nederlandse professionals op pad gegaan naar Berlijn. Om daar 10 dagen lang muziek te maken. Nieuwe ideeën uit te werken. Nieuwe samenwerkingen aan te gaan. En ja, dat is wat we gedaan hebben. Ja, Lars, jij was een van de deelnemers. Vertel even iets over de groep. Welke mensen waren allemaal daar en welke muziek werd er bijvoorbeeld gemaakt? Oh, dat was heel divers. Er waren mensen die meer uit de producers scene kwamen, uit meer beats georiënteerd. Maar ook mensen die meer bandjescultuur, songwritercultuur. Heel uiteenlopend. Ja. Heel uiteenlopend en dat kan dus ook alle kanten opgaan. Laten we een kleine impressie zien van hoe dat eruit zag in Berlijn. Ja, de Playground Residence is een idee, een fysieke ruimte waarin professionele popmuzikanten samen kunnen komen om even opnieuw op te laden. En we zien wel dat alle hoekjes en gaten van deze accommodatie gebruikt worden. Mensen gaan buiten zitten met hun studioset. De dinerruimte is omgebouwd tot studio. Ik had niet gedacht dat een groep mensen die elkaar niet kent in zo'n korte tijd zo'n intense omgang met elkaar heeft. Ik denk dat de mensen die naar huis gaan het ontzettend fijn hebben gevonden om hun ideeën fijn te slijpen met andere mensen. Dat bedoel ik niet per se de muzikale ideeën, maar ook hoe ze in het werk staan. Het ziet er heerlijk uit, zo'n week in Berlijn. Het voelt misschien zelfs een beetje als vakantie als je het zo ziet, maar dat was het toch echt niet, Thijs? Nee, het is meteen het cliché. Hè. Als je mensen ergens naartoe stuurt, met name kunstenaars of muzikanten, dan roept iedereen vakantie van ons belastinggeld. Maar het was het zeker niet. Mensen hebben echt keihard gewerkt. En ja, het is misschien ook wel de voorzet om meteen te vertellen wat er concreet uitkwam. Het ging niet om het concrete. Het is juist het idee om ervoor te zorgen dat mensen een blanco canvas kregen om iets te doen. Maar ik vond het wel heel mooi dat er heel veel muziek gemaakt is. Dat er zelfs liedjes zijn opgenomen die nu, as we speak, heel hoog in de hitlijsten staan. Ook bijvoorbeeld het nieuwe lied van Blackbird. Daar heeft ze de vocals voor opgenomen tijdens de residentie. Mensen maakten niet alleen muziek, maar ook beeldende kunst, zoals Lars. Dus er gebeurde een hele hoop en er ontstond een hele hoop kruisbestuiving. Dus ja, een heel apart en mooi iets. Het was van tevoren, Lars, misschien nog best wel een beetje afwachten wat er nou precies zou gaan gebeuren. Want je duikt eigenlijk mee dat experiment van Thijs in. Ja, daar moet je zeker vertrouwen voor hebben. En ik denk dat dat in dit geval ook wel, met complimenten voor Thijs, ook wel aan Thijs gekoppeld is. Maar iedereen heeft wel een bepaalde verwachting of in ieder geval steekt op een bepaalde manier in. Maar uiteindelijk moet je er inderdaad op vertrouwen. En daar komt ook het professional gedeelte erbij. Dat de mensen allemaal een soort professionele insteek hebben en daar zijn om uiteindelijk iets te doen. En dat ontstaat vanzelf en je kunt het bijna niet voorkomen. Nee. dat er mooie dingen ontstaan en dat mensen gaan experimenteren en dingen gaan uitproberen. Want daarvoor ben je uiteindelijk daar. En dan helpt ook die omgeving. Het is natuurlijk een heel inspirerende omgeving daarvoor. Ja. Wat heeft het jou het meeste gebracht? Niet per se concreet. Dus ik heb zoveel liedjes geschreven, maar wat heb je daaruit meegenomen uit Berlijn? Ja, dat is wel interessant. Want we hadden een aantal sessies ook in de avonden dat we een aantal sprekers hadden. En onder andere de sessie met Mark Rieder, een van de mensen uit Berlijn die
de punk scene daar, aan het begin van de punk scene daar stond. Ja, is gewoon super interessant, want je neemt eigenlijk een stukje van cultuur daarmee. Wat inspireert, waar je mee aan de slag kunt. Tegelijkertijd kijk je bij andere muzikanten om je heen hoe zij werken. Dat is ook heel inspirerend, want iedereen heeft een eigen energie of manier van werken. Of sommigen zijn heel rechtlijnig, hebben een proces, anderen is heel experimenteel. En van al die dingen pik je eigenlijk wat op en dat neem je ook wel mee in je eigen zaken. Ja. Ja, we waren met mensen uit heel Nederland. Dus we zitten hier natuurlijk in Limburg. En Pop in Limburg deed natuurlijk mee. Dat is een van de belangrijkste partners. Maar we hebben dit echt gedaan met mensen uit het hele land. Uit Utrecht, uit Overijssel, Gelderland, Brabant. We waren met 5 provincies. 6 bijna. Met een paar uitzonderingen. En dat is juist zo mooi. Want het waren allemaal professionals die elkaar op voorhand niet meteen kenden. En dat vind ik juist zo mooi, want alles in het echte werkende leven is natuurlijk gericht op economische transacties. Je maakt iets, je verkoopt het, er komen mensen kijken naar je optreden of niet. En het op school zitten, die periode daarvoor, dat is eigenlijk een periode waarin je geconfronteerd wordt met allemaal mensen die ook iets aan het ontdekken en het ontwikkelen zijn, met wie je misschien niet per se iets moet, of waarvan je dat nog niet zo goed weet. En die hele context, die mis ik als professional af en toe. En die hebben we nu in die residentie wel weer kunnen maken. En daarom vind ik Lars' omschrijving ook zo mooi daarvan. Voor wat dingen die allemaal gebeurden. Ja, hoe anders mensen werkten. De naam Playground natuurlijk heel treffend. Want er ontstaat vanzelf eigenlijk een soort speeltuin voor mensen die dingen gaan proberen. En sommige dingen werken, sommige dingen werken niet. En dan ga je weer door. En dat is eigenlijk... je zou makkelijk een jaar daar kunnen zitten, zeg maar. Ja, want soms... Hoewel de beperkte tijd natuurlijk ook wel weer iets doet. Want als je binnen een bepaalde tijd iets kunt of wilt maken... of je weet dat je een x-aantal dagen hebt... ja, dat zet ook wel een soort productiviteit weer... Ja, want dit is de feedback van Lars Thijs, maar je hebt, neem ik aan, van alle deelnemers wel een beetje te horen gekregen wat ze vonden van die eerste editie. Ja. Wat ga je daarmee doen? Hoe gaat het verder? We gaan dit doorzetten. Het mooie nieuws is dat we dit de komende jaren, de komende 2 jaar gaan we, noemen we het geen pilotproject meer, maar gaat de Playground Residence echt in première en zetten we dit door. We gaan dit ook naar andere landen brengen. Maar we beginnen met de samenwerking Nederland-Duitsland, om dat zo goed mogelijk te doen. En we halen ook de mensen die geweest zijn weer bij elkaar in Nederland. Dus dat is het mooie nieuws. En het andere nieuws is dat we daar ook nog praktijkonderzoek aan blijven koppelen. Dus die manier waar we op contact hebben met elkaar, dat proberen we ook vast te houden door daar bijeenkomsten voor te organiseren, stukjes over te schrijven of zoals nu samen hier te zitten. Ja. Dus met praktijkonderzoek bedoel je eigenlijk het bijhouden van hoe het proces loopt en hoe dit naar de volgende en de editie daarna weer doorgaat, zeg maar. Precies, ja. En daar krijgen we dan ook een beetje ondersteuning voor vanuit een overheidsinstantie. Ja, om dat dat echt is te onderzoeken. voor jou natuurlijk wel een mooie pluim voor je werk, dat het in ieder geval zeker. door kan gaan. Ja. Maar naast wat de deelnemers er creatief zeg maar uitgehaald hebben, wat heb jij eruit gehaald als organisator? Wat ik er heb uitgehaald is dat het echt heel belangrijk is om in sowieso de popsector het proces van de maker veel meer centraal te stellen. Ik denk, het is te gek dat we allemaal onze eigen broek kunnen ophouden. En het is te gek dat als een liedje af is, het meteen, nu chargeer ik, de marketingmolen in kan en de radio op en optredens er kunnen zijn. Maar ik vind niet dat het maakproces een soort of het ideeënproces, het opzetten van nieuwe bedrijven, het schrijven van nieuwe liedjes, dat een soort van zolderkamertjes ding moet zijn. Daar mag ook een speeltuin voor zijn. Wat je in het bedrijfsleven over start-ups hoort, ja, zo zou een muzikant zichzelf nooit noemen. Maar ik vind wel dat de plek en de middelen er moeten zijn om dat te bewerkstelligen. Ja, Dus dat niet ondergeschikt is aan al het andere van het proces. 100%, inderdaad. En dat is ook zeker wat ik terugkreeg. Dus ik spreek nu eigenlijk wat de deelnemers teruggaven. En daar zit ook wel een zekere parallel natuurlijk met het kunstenaarschap. Kijk, als je makers hebt, die zijn vanzelf genegen om zich in een cocon terug te trekken en een eigen ding te doen en te ontwikkelen. En daar zijn ze al heel goed in. Maar er ontstaat nog iets veel mooiers als je ze de kans geeft om bij elkaar te zitten en de gelegenheid eigenlijk schept, want dat is wat dit is, om mooie dingen te maken. En dan is inderdaad wel, dan moet je aan de voorkant vooral niet te veel gewicht aan hangen. Dat ontstaat. Het is een beetje alsof je oudjaar ingaat en zegt van nu gaan we het allemaal gezellig hebben. En dan werkt het gewoon niet. Terwijl als je zegt, we gaan een oudjaar vieren en wie komt, die komt. En iedereen is er een beetje serieus over, dan ontstaan er mooie dingen. Ja.
En je merkt nu eigenlijk nog wel met die groep dat je hier en daar nog wel contact met elkaar hebt. En dat het dus ook wel iets losmaakt dat wel blijft. Ja, lang leven WhatsApp. Ik bedoel, Ja, we hebben een zeer actieve WhatsApp-groep. En zelfs deze week ontstond er nog een plan om een jam-sessie in Tilburg te doen. En dan denk ik dan meteen, ja, dan kunnen we uit dat onderzoeksbudgetje daar misschien nog iets meer van maken. Weet je? Dus ontstaan, ja, dat is een hele leuke dynamiek. Ja, dus het was een eerste zet, een hele geslaagde eerste zet van die Playground Residents. En er gaan er nog veel meer volgen. Ik hoop het. Ja. Tof, dankjewel voor jullie komst. Thijs Schrijnemakers en Lars Igorot. Ik ben Bobby G, ik ben hip-hop artiest en ik maak een Engelstalige hip-hop met een mix van soul samples en trap drums. We zijn hier in het kantoor van Heads Up Management en dat is een artiestenmanagementkantoor in Maastricht. Heads Up is voor mij een soort thuishaven en mentorship. Ik kom uit Reuver en daar is geen scene, dat ben ik. En ik en Seven Beats, een goede vriend van mijn compagnon. Voor de rest is daar eigenlijk niemand actief. Het album Southside Stimulus, dat is dus nu uit, overal. Om de scene hier te stimuleren. Gewoon dus het zuiden, Limburg, om dat echt op de kaart te zetten qua hip-hop. En dan ook Engelstalige hip-hop, omdat ik denk dat we daar de sterkste provincie in zijn. En volgend jaar, ik ben alweer bezig aan het volgende album. Ik breng ook liever niet een nieuw album uit zonder dat ik al iets achter de hand heb voor daarna. Ja, voor mijn gevoel ben ik nog niet eens zo productief, omdat ik rond mensen ben die echt nog veel productiever zijn. Doekie zei een keer tegen mij, je moet het niet beoordelen als je bezig bent en pas als het klaar is. En dan ga je gewoon creëren zonder dat je over elk punt ligt te twijfelen, want eigenlijk is dat hetgene wat het afremt. En niet dat het niet komt of niet kan, maar omdat je het gewoon niet goed genoeg vindt. En ik blijf gewoon hard werken aan dat volgende album, wat hopelijk weer een overtreffende trede wordt. Er zijn wel periodes waarin ik minder muziek maak, maar dan ben ik er nog steeds mee bezig. En ik kan me eigenlijk niet voorstellen hoe dat is als dat er niet zou zijn. Het is gewoon niet te omschrijven eigenlijk. Het is echt als ademen. Nieuwe muziek uit Limburg van Bobby G. Pop in Limburg die houdt een Spotify-lijst bij met alle nieuwe muziek uit Limburg. Dus als je zoekt op Release Radar, dan vind je daar alle Limburgse muziek terug. Nu gaan we naar de blues, want we hebben eigenlijk wel 2 winnaars op dit moment. Maar allereerst natuurlijk de meest recente, de winnaar van de Dutch Blues Challenge, Barn & Bell, Jessie de Ledder, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Er is enorm veel op je afgekomen, daar wil ik het graag met je over hebben. Maar ook Timo Gijzen, even van harte welkom. Jij won die prijs 5 jaar geleden ondertussen. Ja, 2018. 2018, 4 jaar geleden. 18 is Nederland. En ze hebben in de war met... 7. Ja, corona ertussen, dat is het allemaal. Snap ik. Het is helemaal niet erg. Ongeveer 5 jaar geleden. Te gek dat je ook hier bent aangesloten. Jessie, laten we nog heel even naar dat moment gaan tijdens de Dutch Blues Challenge. I know I should be running home, but I'm waiting on a train. 'Cause I know I need to go far from home, that's why I'm waiting on a train. When this train starts pulling in, I know I won't be back then. When this train starts pulling in, I know it'll take away my pain. Een kort fragment van Barn & Bell tijdens de Dutch Blues Challenge. Jessie, neem me heel even mee naar die avond. Hoe was dat? Ja, het was een middag trouwens. En op die middag speelden er in totaal 7 acts uit heel Nederland die geselecteerd waren om op die finale te spelen. Waarvan wij, naar mijn mening, de minst bluesy act waren. Maar we maken meer een mix van alles en nog wat. Binnen de blues, roots, Americana stijlen.
En we begonnen te spelen en mensen begonnen uit zichzelf een beetje te dansen. En er werd gewoon al met dingen meegezongen, terwijl we alleen maar eigen nummers gespeeld hebben. Maar het was duidelijk dat mensen hun vooronderzoek hadden gedaan, zeg maar, over alle acts. Dus het was een topsfeer de hele dag lang. Ja, en daarop konden wij heel goed gedijen die middag, zeg maar. Dat mensen zo aangingen op de muziek, dat wij er weer energie van kregen en dat ook weer terug in het publiek konden stoppen, zeg maar. Maar je zegt, eigenlijk maken we niet echt het meeste blues van iedereen die daar was, zeg maar, de klassieke blues. Dus van tevoren dacht je misschien, nou, we gaan voor de leuk, we gaan hier wel optreden, maar de kans dat ik dit win? Precies, ja. We hebben ons ingeschreven om te bedachten, het is goed om ons daar te laten zien. En het is een hele leuke ervaring en we leren sowieso weer nieuwe mensen kennen. Maar dat we dan winnen, hadden we echt niet gedacht. En nou is het hele effect van, oké, we leren mensen kennen en we halen er misschien wat leuks uit. Ja, dat is 10 keer zo groot geworden. Ja, je gaat een soort stroomversnelling. Hoe was dat bij jullie, Timo, toen je begon met de Ragtime Boomers? Dit is super herkenbaar. Ook wij waren niet de meest bluesachtige band, hoewel daar nogal discussie over kan zijn, omdat blues natuurlijk wel heel lang geleden is ontstaan. En als je het vanuit dat perspectief bekijkt, kan het meerdere paden bewandelen naar wat het nu is. En daar hebben we gewoon een best wel open mindset over. En dat is een hele leuke discussie die vaak gevoerd wordt. Maar ja, dan ben je wel een beetje de vreemde eend in de bijt tussen de bands die in de meest huidige traditie, zeg maar, de blues spelen. Maar wij hadden het ook echt niet zien aankomen. Vooral van in Europa natuurlijk. Ja, dat is nog een stapje verder. Wij waren klaar om de ferry te nemen zodat we op tijd terug waren. Wij hadden de jassen al aan. En daar even handjes schudden met de winnaar. En moeten we echt maken dat we wegkomen. Ja, als dan je naam omgeroepen wordt, dan weet je niet wie je het hebt. Ja. Laten we ook nog heel even luisteren naar de Ragtime Boomers. Singing me a waterproof. Every said or two. The rain that kept on pouring. Your big eyes always blue. So pull me up, borrow too. Tie up front. Blow your hair, blow them away. In your fairy tales beyond. And when you ask me why, don't hang your head so shy. Act like that's no wrong finger to my lies that makes you cry. So here to tell me later, don't you speak to me right now. I turn into a small talk hater, and you're a faker anyhow. Timo, volgens mij trekken we nu een soort tijdscapsule voor je open. Ik weet niet welke dit was eigenlijk. Was het in Amerika of een... Ja, was in Amerika Europa? nog, ja. Oké. Ja. Ja, een beetje wel. Ik was toen een beetje vaag. Dus ik herinner me het eigenlijk ook niet zo heel scherp meer allemaal of zo. Maar het was een beetje een maffe tijd, maar voor ons ook een beetje onwerkelijk om daar rond te lopen en wat het nou eigenlijk allemaal betekent. En ik heb mezelf nooit gezien als een bluesmuzikant per se. En ineens vertegenwoordig je Nederland als gitarist in een bluesband of zo, in een bluescompetitie. Dus ik zat daarmee een beetje in identiteitscrisis of zo misschien. Dat zal misschien mee hebben gewogen. Ja. Maar het was gewoon een bizar geheel. Ja, zeker. Een ervaring die er voor jullie nog aan zit te komen, Jesse. Laten we het zo meteen even over die reis hebben. Maar eerst ben ik toch benieuwd. Ik maak misschien een far stretch, want er zit 5 jaar tussen. En ik heb het nu met 2 acts uit Limburg. Maar zit er toch iets echt van blues in Limburg dat je hierdoor wel kunt herkennen? Is blues hier misschien wel veel groter dan dat we denken of zien? Ja, voor mijn gevoel zijn er veel acts die ergens tussen blues, roots, country-achtige muziek inzitten in de provincie. Ja. Ik bedoel, we zijn niet de enige die de Dutch Blues Challenge gewonnen hebben. Ook Robert Duif heeft hem ook ooit gewonnen. En afgelopen jaar waren eigenlijk de helft, een derde van alle deelnemers kwamen uit Limburg of hadden grotendeels Limburgse leden in hun band zitten. Dus het lijkt wel muziek die mensen hier voelen of zo. Die raakvlak heeft met hoe het leven hier is of hoe wij muziek ervaren of hoe we willen dat we muziek maken.
Ik heb het zelf altijd van jongs af aan, vanuit mijn opa en oma en zo, al dit soort muziek meegekregen. Dus ik denk dat er wellicht veel mensen hier zijn die dat hebben. Ja. Is dat omdat er inderdaad ook bluesfestivals georganiseerd worden en dat soort zaken? Of wordt dat op elkaar doorgegeven? Dat je misschien ziet van bands of muzikanten voor je die dit maakten, dat jij dit ook gaat maken? Of heb je enig idee waarom dat in zit? Ja, er zijn best veel blues-events in de provincie. Blues Peer, Southern Blues Night, Moulin Blues. En de blues scene op zich is heel niche, volgens mij. Dus je komt ook op al die plekken, kom je dezelfde mensen tegen, dezelfde fans, dezelfde organisatoren, veel muzikanten. Maar niet alleen binnen de provincie, maar ook in de rest van Nederland. Je kunt naar Groningen volgens mij naar een bluesfestival gaan. En dan kom je ook veel dezelfde mensen tegen, omdat het zo'n... Het is een heel loyaal publiek. Ja. Je merkt echt dat, en ook gewoon qua spullen kopen en zo. Het is gewoon een heel warme, echt een kliek. Je hebt ook je hebt ook een organisatie in Nederland, de Dutch Blues Foundation. En nou ja, dat is ook gewoon elke keer dat je ze weer tegenkomt, is het een warm bad en zo. Het is een hele warme scene eigenlijk, ja. Tof. En nu gaan we dus nog even door over die reis van jullie. Ja. Want je hebt een crowdfundingsactie opgezet om met Barn & Bell naar Memphis te kunnen gaan. Ja, klopt. We mogen dus Nederland vertegenwoordigen daar in Memphis. Eind januari. En dat kost wel allemaal behoorlijk wat geld. Want, dus we hebben daarvoor inderdaad een crowdfunding opgestart. Die hebben we eigenlijk al heel snel gewoon op 100% gehaald. Wat we nooit gedacht hadden. Maar er zijn zoveel mensen die ons dit gunnen en die ons graag willen ondersteunen hierbij. Dat er echt ontzettend veel gedoneerd is al. En nu hebben we besloten het iets groter te trekken. Dat we gaan ook echt een nieuwe cd opnemen. Die in het voorjaar, als we terug zijn in Nederland, gaat die uitkomen. Er komt een hele toffe release show bij. We gaan er heel veel toffe dingen bij doen, zodat mensen die gedoneerd hebben, dat we die ook echt daadwerkelijk iets terug kunnen geven. Ja, dat is heel leuk dat je iets terug wil doen, maar je gaat gewoon naar Memphis. Ja. En je gaat gewoon naar het gebied waar het is. Je gaat naar Nashville en naar New Orleans. Daar kijk je toch enorm naar uit. Ja, zeker weten. Dat wordt wel echt een avontuur. Ik heb al heel veel mensen gesproken die mij gewaarschuwd hebben voor van alles en nog wat. Maar gelukkig nog veel meer mensen gesproken die me vertellen hoe ontzettend fantastisch dat het daar overal is. Timo, als je Jesse nog 1 tip mee zou kunnen geven voor dat wervelende Amerika, wat zou het zijn? Wow, dus zijn ze maar van... ja, ik van gewoon genieten, man. Gewoon, oké, wat bij ons met de Europese dingen... wij waren blij dat we waren aangekomen na 55 uur daar naartoe rijden door pech en alles. Wij waren daar, we wilden alleen maar lol hebben. Gewoon alleen maar lol maken. Dat is het. Heb gewoon vet veel lol. En dan krijg je iedereen mee. Dat gaat helemaal goed komen, denk ik. Zeker. We gaan aan jullie denken en we gaan voor jullie duimen. Dank jullie wel dat jullie even wilden vertellen over de blues in Limburg. Jesse De Ledda en Timo Gijzen. Dit was het voorprogramma. Wil je meer weten over popmuziek in Limburg? Dan kun je altijd even kijken op popinlimburg.nl. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.